Het zinvolle is dat we uiteindelijk een vorm krijgen dat we gewoon eens kinderwetter in de petgatten krijgen. Daardoor krijgen we meer plantengroei, meer riet. Dus meer krabbelscheren, orenplanten. Dus meer vogels, meer dieren, meer libellen. Maar los daarvan, en ik zie de kant nog een bescherming voor de leghakkers. Dat die ik net wijkalven, dat het geen maar wordt. Op dit plak in de delen is goed te zien hoe zo'n lissikker al wolhast voort is. Een petgat is een gat dat oorbleun is nadat er veen helle is om turf te maaien. Een lissikker is het veld dat het veen opleidt te droegen. Bij dit soort gebieden, die zijn rijk verleden aan het verhaal van de turfwinning, maar eigenlijk vooral die leghakkers, die stand houden. Die moeten net wijkabbelen en je kan er net een schuttingje omheen zetten. Dus als er wat meer vegetatie in de kant ziet, dat had de waterslag zien. Ja. Dus het is voor alles positief. In de delen staat de allerlaatste turfstekker van ons land en het is ook het laatste plak dat nou nog veen aangeroepen wordt. Staatsbosbeheer had hier en in nog 3 oorsoortige veengebieden een petgat beschikbaar stelt aan instituut STOA in Wageningen, die daarmee experimenteren wordt. Jertijds binnen de wostikken veen droeglijnsimmers om in de winter weer vol water te rinnen. Daardoor is bekend dat het goed werkt en soorten als de raaiddomp, viskotter en de blauwsteens weer komen. Den jonken is het ook bekend van bepaalde plantensoorten, bijvoorbeeld dat ze net ontkiemen onder water, dus dat ze even droogwijzen moeten. Dus dit is een hele groot signaal dat het wel succesvol wijzen kan. Het leuke is, je ziet green en zie je er al terug om. Dat is heel uniek, dus ergens ontkiemen er al bepaalde dingen. In september, zo is de verwachting, zal het petgat weer vol water zitten.